Aqualectra gaat live met het EMS-systeem en dat is een nieuw systeem. Aqualectra maakte bekend dit weekend dat ze deze week officieel zullen starten met de overgang naar een geavanceerd energiebeheersysteem. Dat heet het Energy Management System EMS. En dat betekent dat het systeem wordt getest en overgaat van een handmatige naar een volledige automatische werking. Aqualectra noemt het een belangrijke stap in het streven de gemeenschap te voorzien van betrouwbare, betaalbare en duurzame energie. Ze zeggen dat ondanks alle inzet en voorbereiding van het team er een kleine kans is dat er tijdens de werkzaamheden tijdelijk stroomuitval kan optreden. Maar de bedoeling is dat met dit systeem er een betere balans is tussen de energiebronnen, dat er minder uitval zal gebeuren en dat er ook efficiënter en duurzamer energieverbruik op het eiland kan plaatsvinden.